Kijk broer, wat we niet moeten vergeten, dat we komen van andere tijden, ja. Dat waren andere tijden. In die tijden, mijn vader, Tonik, zijn moeder van Saki en nog iemand, dat waren de eerste 4 zwarte in Mechelen. De eerste 4. Mijn vader heeft elk weekend in Cachot gezeten. Gewoon omdat hij zwart is. Elk weekend, ja. Broer, dat zijn andere tijden. Ik kijk die episode, wil je... dat is hier een zwart schaap. Wat doet die neger hier? Dit en dat en hetgeen. Ken je dat? Broer, dat stoort mij ook, ja. Maar broeder, op het einde van de dag, dat zijn Aromien, dat zijn Belgen en dat is zo hun humor. Snap je? Zo, negerke, dit, dat. Zo in die tijd, dat was hun humor, broer. Dat was hun humor, snap je? Dat is wat die grappig vonden in die tijd. Nu, we hebben meer zo'n linkse liberale regeringen, die zo wat voor iedereen, zo wat inclusief, multicultureel, diversiteit, ken je dat? Maar dan nog, ik weet wat je bedoelt, broer. En plus, dat is mijn vader, snap je? Dat is mijn vader. Dat brandt bij mij het meeste. Bij wie gaat dat meer branden dan bij mij of bij mijn vader?